Nou, die eerste beelden met de paard en veulen, werd uitgelaten, was mijn vader. En daarna die baby, dat is mijn oudste broer. En een kinderwagen die later op de boerderij nog een dienst heeft gedaan als meelbak voor op de varkensstal. En dat is opgenomen in de boomgaard achter de boerderij. Nu midden in het dorp ligt. De boomgaard is er niet meer natuurlijk. Dat was een broer van mijn vader die films gemaakt heeft. Hij was priester en hij reisde. En hij had in ieder geval een camera voor dubbel 8 filmmateriaal. En hij heeft veel familietaferelen gefilmd uiteraard. En het Roomse boerenleven zou je kunnen zeggen. Of ze dat leuk vonden, hier in deze beelden herken je dat niet zo, maar er waren soms wel, met name mijn oma, die kon in die camera kijken zo van, wat gebeurt hier? Moet dit per se? Rechts in beeld staat de heerboer met zijn strooien hoedje altijd op. Altijd in driedelig pak. Ik ken dit materiaal al van kinds af aan. Werd er regelmatig thuis vertoond met een oude Uimig projector. En ik heb later in een familie, zeg maar, dat beeldmateriaal, die oom is uiteraard overleden, verzameld en gekoesterd en een beetje intact gehouden. Maar op enig moment kwam ik in contact met het project Filmarchief Limburgs Museum. En toen dacht ik, ja, kijk, dit materiaal dat is kwetsbaar. En het Limburgs Museum archiveert het nu en bewaart het onder optimale condities. En heeft het voor me op DVD gezet. En daar is het beter bij te behouden dan met het oorspronkelijke materiaal.